Wat ik eigenlijk aan jullie wilde vragen, wie is er hier type 2 diabetes? De rest is 1, neem ik aan. Ik heb niks. Ik heb niks? Nee. Oh, oké. Okay. Ik wil gewoon graag wandelen met anderen. Ik vind er alleen niks aan. Oké. Okay. Nou, en ik wil afvallen. Dus dan moet je ook wandelen. We gaan de eerste wandeling maken van de Nationale Diabetes Challenge in Apeldoorn. Ja, diabetes is een ernstige ziekte. Ja, helaas wel. Ja. Ja, je denkt de sport en diabetes, wat heeft het met elkaar te maken? Wat we vaak zien is dat die mensen niet bang zijn per se om te sporten, maar dat het toch wel een grote drempel is om daarmee te starten. Ook door alle stigma's die eromheen liggen. Dat het vaak de wat stevigere mensen zijn, ook al hoeft dat echt niet. En met deze challenge proberen we die drempel weg te nemen. En ja, proberen we te kijken, te laten zien wat voor voordelen wandelen kan hebben. En wat dat voor je gezondheid ook kan doen. Wat gaan jullie precies allemaal doen? Het is 20 weken lang. Elke dinsdag gaan we ongeveer een uurtje lopen. Kijken of we die afstand ook al meer kunnen uitbreiden. En op die manier proberen we de gezondheid toch wat te verbeteren. Wat doet diabetes zijn met u? Nou, eigenlijk de eerste 12 of 13 jaar heb ik er weinig last van gehad, eigenlijk. Nu merk ik het als ik te veel zoetigheid neem, maar daarvoor had ik er geen erg in. Ja, ze noemen het als een sluipmoordenaar. Het begint gewoon niet in de gaten? Nee, toevallig met een jaarlijkse bloedonderzoek kwam ik erachter eigenlijk, dat ik het had. En wat voor diabetes heeft u? Want je hebt verschillende soorten. Ja, ik heb diabetes 2 en ik slik gewoon medicatie daarvoor. Nou, diabetes is een aandoening van eigenlijk de alvleesklier, zeker bij type 1. Daar werkt de alvleesklier niet meer en wordt er geen insuline aangemaakt. Bij type 2 wordt er nog wel insuline aangemaakt, maar eigenlijk is het lichaam een beetje vermoeid geraakt door alle suikers die het krijgt. Zeker bij mensen op wat hogere leeftijd en met een gewichtstoename die eigenlijk wel wat te veel is. Dus, wie kunnen het krijgen? Want je hoort een sluipmoordenaar, mensen zijn te dik of wat dan ook. Kan iedereen het krijgen? Of? Overgewicht is wel een van de oorzaken van diabetes. Je hebt ook erfelijke factoren en sommige ziektes die het in de hand werken. Maar meestal is het wel overgewicht in combinatie met een tekort aan bewegen. Nou, min of meer gezond leven, maar dan nog even met een plus erachter. In totaal waren 7 deelnemers op deze eerste wandeldag afgekomen. En je hoeft niet speciaal diabetes te hebben om mee te willen lopen. Nou, ik heb behoorlijk wat overgewicht. En dan hoor je eigenlijk ook tot de risicogroep. Dus ik heb het niet, maar ik wil het ook niet krijgen. Waarom organiseert Sportservice Schagen dit? Wij organiseren het een beetje vanuit Bas van de Goor Foundation. Die is de oprichter hiervan. En wij als Team Sportservice Noordkop sluiten hier graag bij aan. Om mensen het gewoon de gezondheidseffecten ervan te laten ervaren. Na een korte kennismaking met de andere wandelaars gingen zij van start voor de eerste wandeling door Annapolona.